Dan gaan we naar de fractie van de lokale realisten D66 en mag ik het woord geven aan de heer Vogels. Ga uw gang. Voorzitter. Het is moeilijk na het vorige agendapunt om met droge ogen weer te gaan praten over de begrotingsnota, de kadernota. Omdat, als je daar naar kijkt, die staat helaas vol onzekerheden. De heer Jansen noemde het al. Dus die gaan we natuurlijk niet vaststellen, want er is niet 100% zekerheid. Denk ik. Maar misschien vergis ik me. Voorzitter, bij het lezen van die stukken, dan zie je natuurlijk, de hoofdstukken zijn bekend, bouwgrondexploitatie, gelukkig draait die goed. Gelukkig houdt hij ons op de been, maar, ik wil geen zwartkijker zijn, het is niet oneindig. Die houdt ons, die blijft ons niet op de been houden. De accountant waarschuwt er ook al voor, we hebben verhoudingsgewijs meer winst genomen dan andere jaren. En of het BVBV nou ons daartoe verplicht of niet, we zien ook nu in de opmerking van de accountant een risico van ja, houd ermee rekening, het droogt een keer op. Helaas, zeg ik, droogt het op, maar tot nu toe gaat het goed, gelukkig. Financiële bijstelling, voorzitter, ja, daar kunnen we van alles van vinden. Ik heb er in de commissiebehandeling een opmerking over gemaakt. We moeten niet alles tegenvallers noemen. Zaken die we bewust niet in de begroting opnemen, maar die vervolgens wel komen, dan moeten we geen tegenvallers noemen. En dan houden we onszelf voor de gek. En natuurlijk zijn er ook tegenvallers die we echt niet hadden kunnen zien aankomen. Meneer Jansen stond er zo even volgens mij bij stil, bij die meiscirculaire van ja, hoe kan dat nou, plotseling staat alles op zijn kop. Ja, dat dacht ik ook, tot ik, en ik neem aan, net zoals het college en net zo doe het als de ambtelijke beleidsmakers uit de verschillende domeinen, een stukje zijn vakstudie ging lezen. Dat moet iedereen binnen een bepaalde genre. En dan lees ik hier dat er in het binnenlands bestuur, ik mag toch aannemen dat dat hier in huis gelezen wordt, dat er op, ik zeg het even, op 14 augustus 2008 al wordt gewaarschuwd dat die systemen gaan veranderen en dat gemeenten daar wel eens last van kunnen krijgen. Ja, ik heb ze ook gewoon hier. En dan lees ik dat er op 30 mei, even die dag van of weet ik wat, ook alweer een stuk voor staat, geschreven is, dan staat eruit, de vlag kan niet uit voor de gemeente. En op 17 juni staat er dan weer een stuk en dan wordt dan uitgelegd, A, waarom het zo is, en we kunnen het er mee eens zijn, niet mee eens zijn, meneer Jans, daar ben ik met u eens, waarom het zo is, maar er wordt ook nog eens een keer duidelijk gemaakt dat het geen verrassing is, want we hadden het allemaal kunnen weten. Dan zei ik even, hadden wij het kunnen weten? Nou, ik niet, want ik las toen nog niet de stukken van binnenlands bestuur, die gaan over het sociaal domein. Maar ik neem aan dat er hier in huis mensen zijn die dat wel gelezen moeten hebben. Dus ik zeg maar even, misschien was het toch niet zo'n verrassing of had het niet zo'n verrassing mogen zijn. Dat het vervelend is, dat ben ik met iedereen eens. Voorzitter, de kadernota. De kadernota. Ja, wat moeten we er nou mee? We hebben hem gelezen en ik had hem goed gelezen. En ik kreeg, excusez-moi, volgens mij gisteren, was het gisteren, een e-mail van onze griffier, klopt dat? Van er is een nieuwe, er is een aangepaste kadernota. Nou, uiteraard, die pak ik er dan gelijk bij. En dan ga ik lezen. Dan zeg ik even, ja, ik zie inderdaad dat er een paar hoofdstukjes, alinea's, zijn aangepast. Daar waar stond, we wachten op de kadernota mei 2019, daar staat nu, ja, op basis van de mei. Maar wat ik mis, en waar ik net eerst naar ging kijken is, ja, verdomme, een tegenvaller, hoe lossen we dat op? Toen schoot mij in één keer te binnen, heb ik niet in de commissievergadering, commissie Financiën, aan de wethouder gevraagd, goh, u heeft een heel lijstje met wensen, die worden allemaal benoemd, met bedragen erbij, met toelichtingen erbij, maar u heeft er ook nog een aantal die u wel noemt, wel als wensen uitspreekt, maar die u niet opneemt in de kadernota. En toen was de verrassend antwoord van de wethouder Financiën was, ja, daar hebben we geen dekking voor. Maar voorzitter, wie maakt hier nu het beleid? Wie maakt hier nu een begroting en wie beslist daarover? Wij beslissen daarover. Maar wie is nu als eerste aanzet om een sluitende begroting voor te leggen? Het doet mij denken aan iemand die mij ooit vertelde, beleid, als je de letters beleid op een andere volgorde zet, dan staat er debiel.
Zijn wij nou een stelletje debielen dat wij ons laten aanmeten dat wij stukken krijgen die al niet sluitend waren? Dat er vervolgens een vervelende meiscirculaire komt die het nog moeilijker maakt en waarbij we dan volgens in de kadernota daar niets van lezen? Ja, de laatste bladzijde zegt wel dat er problemen zijn, dat we over het totale plaatje dik negatief uitkomen. Maar ik zie niets, ik zie niet een aanzet van die ideeën, hoe lossen we dat op? Sterker nog, de heer Jansen verbeterde zich gelukkig toen hij gesouffleerd werd. Maar ja, die OZB-verhoging van 8,5 of 10%, betekent dat nu dat het college voornemens is om de komende zomerperiode te gaan werken aan bezuinigingen? Of betekent dat dat het college voornemens is of in de richting gaat van verdere OZB-verhoging? Dat zijn wel dingen, voorzitter, die ik graag had gelezen in de kadernota. Dat zijn wel stukken waarvan ik zeg, ja, daar zit ik nu op te wachten. Dat is volgens mij de taak van het college. En dan kunnen wij er iets van vinden. Maar niet de zaak omdraaien. En de zaak omdraaien, dat deed de wethouder in de commissie Financiën. Die zei, ja, dat laat ik aan de raad. Letterlijk de woorden op mijn vraag, hoe gaan we dit oplossen? Dus voorzitter, u vraagt ons, het college vraagt ons, om de kadernota 2020 als uitgangspunt te nemen voor de begroting 2020-2023. Dat gaan wij dus niet doen. Wij willen de kadernota voor kennis aannemen. Net zoals er staat bij punt 2, kennis nemen van het negatieve resultaat. Ja, kennis nemen van het negatieve resultaat. Daar hadden we niet voor hoeven te vergaderen. Had u ook ons gewoon kunnen toestellen, hadden we ook kennis van genomen. Wat wij willen, is dat wij een college hebben dat ons voorgaat in de strijd. En wij zullen inderdaad die voorgelegde keuzes, zeg maar even, beoordelen. Daar zijn we het mee eens, zijn we het niet mee eens. Wij kunnen met aanvullende maatregelen komen of met andere oplossingen komen. Maar er moet eerst iets liggen waar we over besluiten. Het is niet zo, er worden hier vier wethouders hebben we nu. Die zullen toch wel samen de komende maanden tot een sluitende begroting kunnen komen. En dat wij het dan misschien niet eens zijn met de gemaakte keuzes, dat gaan we dan in oktober wel bekijken. En van mij mag u ook eerder al met die keuzes richting raad komen, om eens te kijken, wat vindt u ervan? Zoals ik al heel vaak op andere onderwerpen zeg, kom eens wat eerder naar de raad met onderwerpen en vragen ze ons wat we ervan vinden, voordat we een contract sluiten met Fitland. Oh, sorry, dat was het andere onderwerp. Dat moet ik nu niet meer zeggen. Voorzitter, dus wij snappen, wij kennen de techniek. De kadernota, in de kadernota stelt de raad de uitgangspunten vast voor de begrotingsopstelling. Dan stellen wij vast hoe we met de rente gaan doen, wat met de afschrijving gaan doen, welke systemen we toepassen. Daar willen wij best, die willen wij best vaststellen. Maar de kadernota, zoals hier ligt, dit is kadernota. En er staat een heleboel stukken in waarbij het inhoudelijk niet mee eens zijn. Dus het is voor ons lastig om de kadernota, zeg maar, vast te stellen. En als u zegt, ja, maar zo staat het er niet, het staat als uitgangspunt. Nou, dan maak ik die hele grote uitdrukking als uitgangspunt. He, maar dus nogmaals, met de uitdrukkelijke woorden daarbij, met een heleboel zaken die daar staan, met name van, ja, we konden het niet weten of we wisten het niet, daar zijn wij het dus niet mee eens.